Precies 75 jaar geleden was Zeeland het toneel van een grote en ingrijpende militaire operatie. De Slag om de Schelde. Vandaag de landing op Walcheren en de verovering van de kustbatterijen. Zeeuws-Vlaanderen en Zuid-Beveland zijn bevrijd. En de laatste hoorde voor het vrijmaken van de vaart op Antwerpen zijn dan de Duitse kustbatterijen op Walcheren. En daarom start op 1 november operatie Infetuord. Eerst landen de commando's bij Vlissingen en enkele uren later ook bij Westkapelle. Hier kwamen de eerste commando's aan land op 1 november 1944 in de vroege ochtend. Een uur daarvoor was Operation Infetuord begonnen met een zware granaatbeschieting op Vlissingen. Ook op dit gebied, met de codenaam Uncle Beach. Uncle Beach, ten zuiden van de bekende Oranjemolen van Vlissingen, is tegenwoordig een herdenkingsplaats. Vlak voor de landing stopte de granaatbeschieting en de eerste groep commando's kwamen ongemerkt aan land en stelden het landingsgebied veilig. De volgende groep commando's die aan land kwamen, waaronder Britten, Fransen en Nederlanders, moesten direct de stad in. Op weg naar hun doelen. Innemen en behouden. Dat was de opdracht. Duizenden militairen komen er die dag bij Vlissingen aan wal. Maar de stad zit vol met Duitse sluipschutters. En de inname verloopt vervolgens moeizaam. 4 jaar lang hebben de Duitsers de tijd gehad om van Vlissingen een vesting te maken. En dat is gelukt. Op deze plek stond een enorme gevechtsbunker. Hier stond een mitrailleuropstelling. De commando's die vanaf die kant wilden komen of vanuit de Koosjebuskstraat hadden geen schijn van kans. De bunker moest uitgeschakeld worden. En dat gebeurde pas op de 2 november na inzet van jachtvliegtuigen. Toen pas werd de bunker veroverd en konden de commando's verder Vlissingen in. Maar de Duitsers geven zich nog niet gewonnen en gaan in de tegenaanval. Met weinig succes. De geallieerden slaan de aanvallen af en weten hun posities te behouden. Uiteindelijk wordt een deel van de stad het decor van zware straatgevechten. Man tegen man. Op 3 en 4 november ging de laatste fase in. Aan de andere kant van de stad vochten Schotse eenheden om het stationsgebied in handen te krijgen. Hier, bij het oude Hotel Britannia, vochten de Royal Scots om de commandobunker van de Duitse bevelhebber in handen te krijgen. Toen dat eenmaal was gelukt, was eigenlijk de strijd in Vlissingen voorbij. Maar de stad is wel compleet verwoest. Door de gevechten, maar met name door de maandenlange beschietingen. Het verhaal gaat dat er slechts 1 huis in het centrum van Vlissingen niet was beschadigd. Op 1 november, enkele uren na de eerste landing in Vlissingen, landen er ook troepen bij Westkapelle. De tank van Westkapelle. Het monument voor de landingen hier op 1 november 1944. Voorafgaande aan de landing was er een gevecht met de ondersteuningsvloot en de Duitse kustartillerie hier op Walcheren. In 1 uur tijd verloren de Britten hier 172 mensenlevens. Op het moment dat de landing aanbreekt, is de kustbatterij bij Zoutelande uitgeschakeld, waardoor de landingstroepen relatief makkelijk aan land konden komen. Uit een Brits onderzoeksrapport blijkt dat als de batterij niet het zwijgen was opgelegd, dan was de landing bij Westkapelle mislukt. De commando's die aan land gaan hebben geluk dus. Waarschijnlijk stelden beschietingen uit Breskens de batterij van Zoutelande tijdelijk buiten gebruik. Nu is het zaak alle kustbatterijen zo snel mogelijk te veroveren. De batterij van Westkapelle wordt als eerste ingenomen. Domburg volgt een paar uur later.
Maar ook naar het zuiden rukken commando's op. De geallieerden landen in Westkapelle en de opmars gaat richting Zoutelanden. Zoutelanden wordt beschoten door de geallieerde artillerie in Breskens. Er vallen doden onder de bevolking en de Duitsers doen iets bijzonders. Ze stellen hun bunkers beschikbaar voor vrouwen en kinderen. En zodoende waren zij veilig tegen het oorlogsgeweld wat losbarstte. Maar de Duitsers hebben zich onmiddellijk overgegeven toen de commando's het dorp binnenkwamen. Vervolgens komen de commando's in Valkenisse bij de tankhindernis. Hier stuiten ze op heftige weerstand, waarbij de commando's zware verliezen te lijden hadden. Maar uiteindelijk, op 3 november, de derde dag van de operatie, nemen de commando's de batterij Dishoek in. De laatste batterij die de vaarweg naar Antwerpen beheerste. En hiermee is feitelijk de slag om de Schelde op deze plek beslist. De geallieerden hebben de Duitse kustbatterijen veroverd. En daarmee is het ultieme doel van de slag om de Schelde bereikt. Maar de strijd is altijd nog niet voorbij. Want de Duitsers houden altijd nog stand in het noorden en in het oosten van Walcheren. En daarom start op 31 oktober de Canadese aanval op de Sloedam. De strijd om de Sloedam is een ware uitputtingsslag voor de Canadezen. Een Schotse eenheid schiet hen te hulp. En op 6 november 1944 geeft de Duitse vestigingscommandant Daser zich op zijn hoofdkwartier in Middelburg over.